Vorig seizoen kwam hij over van Feyenoord, speelde een jaar in de belofte en werd in die maanden omgeturnd van rechtsbuiten tot rechtsback. En dat viel op, want dit seizoen mocht hij aansluiten bij de A-selectie van trainer Fons Groenendijk en kon zelfs in het bekerduel in Rosmalen zijn debuut in het betaalde voetbal maken. Dat smaakt naar meer. En er komt meer, want Robbie Polly zette vrijdag zijn handtekening onder zijn eerste profcontract. Het is gewoon echt mooi wat hier werken naartoe als kleine jongen. En dit is gewoon een droom die uitkomt. En het is gewoon echt mooi dat je in je bijzijn van je naaste, van je familie, vrienden, dat iedereen dat ook mag zien. En het is gewoon echt een mooi moment dat ik dat hier mag beleven bij deze club. In de ochtend voelde ik het een beetje van, ja, je beseft wel van, ja, je bent nu eigenlijk echt een prof. En je gaat de profcontract ook ondertekenen. Het was wel echt een moeilijke route eigenlijk. En het is gewoon mooi voor mij dat ik ook dan weet dat ik van ver kom. En dat ik dan nu eigenlijk bijna een jaar eigenlijk een rechtsback ben. En dat ik dan nu eigenlijk rechtsback ben in het eerste elftal is gewoon echt mooi, vind ik. Dat is gewoon, ja, ontwikkeling is dan gewoon goed gegaan en het kan alleen maar nog beter. Wat moet voor jou de volgende stap zijn? Ja, Eredivisie debuut. Het smaakt naar meer eigenlijk en ik ben gewoon hongerig en ik ben ook benieuwd. Heb je het gevoel dat je daar klaar voor bent? Ik zit nog steeds in een leerproces. Ik leer gewoon nog steeds elke dag veel. Maar voor mijn gevoel ben ik er wel gewoon klaar voor. Als de trainer een oproep op mij doet, ben ik er gewoon klaar voor. Proost. Dat ik dit ga meemaken natuurlijk is heel mooi. Dat in bijzijn van mijn moeder, want ja, zij betekent echt alles. Heel veel voor mij. Alles gewoon. Want ik denk dat ik zonder mijn moeder dat nooit heb kunnen bereiken natuurlijk. Want zij heeft me in alles gesteund. In alles. En daar ben ik heel dankbaar voor dat ik daar hiermee nu kan terugbetalen. Is heel mooi. Dank je.